We besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt tot en met morgen 25 mei. Tijdens de avond- en nachtelijke uren zal het lokaal tijdelijk bewolkt zijn. Lokaal zullen er in de avond enkele lichte onweersbuien zijn in centraal Suriname en langs de kustlijn. Naarmate de avond vordert, zullen de buien geleidelijk afnemen. Aan het eind van de avond zal zich plaatselijk nevel en of mist ontwikkelen. Vannacht zullen er in Para, Brokopondo, Nikeri en Sipaliwini perioden zijn met onweersbuien en soms windstoten. Komowena, Paramaribo, Wanica en Saramaka zullen voor langere tijd droog zijn, met af en toe lichte buien. Marowena zal tijdelijk bewolkt zijn met buien. Morgen, donderdag 25 mei, zal het gedurende de ochtenduren lokaal tijdelijk bewolkt zijn met zonnige perioden. In de middag is er een toename in de bewolking, die gepaard gaat met de perioden van wijdverspreide lichte tot matige buien, met soms onweer en of windstoten over geheel Suriname. Enkele kortstondige zware onweersbuien zijn niet uitgesloten. In alle districten zullen er perioden zijn met onweersbuien en soms windstoten. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat er morgen, voornamelijk in de middag en vooravond, kans is op matige tot kortstondig zware onweersbuien die gepaard gaan met windstoten.